Het is tongensje, 22 mei. De dag dat Nederland weer massaal naar de stembus gaat. Deze keer van de Europese verkiezings. 3 studenten uit Ljouwert redden binnen na een dropping die het helemaal misging. En Wim Bient praten over de kunstcollectie van de Orde Frieslandbank. Goeien en welkom bij Bient, het duistig magazine van Omroep Friesland. Aansen omtinken van wetsers in Ljouwert, want we weten om eens amper wat er al je bad voordat het wetter bij u uit de kraan komt. Europa is voor ons een belangrijke partner die ervoor zorgt dat wij onze kennis samen met andere landen kunnen ontwikkelen. En ook financiële middelen beschikbaar kunnen krijgen om dit onderzoek wat we hier in Leeuwarden uitvoeren ook te kunnen laten plaatsvinden. Srusterveen is in shock. Juster stwatte een dugout in tijdens het eerlijkse kworbeltoernooi. En de 10-jarige leerlingen uit groep 6 van basisschool De Bennebregge uit Srusterveen kwamen erbij om het libben. Een sportdag op school zal neer weer hetzelfde wezen. Joert kwam de band van de school weer bij elkaar om over het ongeluk te praten. En daarbij wie ik Harry Steenstra, directeur van Noventa. En dat is de oerkoepelende organisatie die De Bennebregge ook ondervalt. Steenstra, welkom bij u in het programma. Wat wie voor jou, Dank u wel. Wat voor dag wie dit eist voor jou? Kun je dat omschrijven? Het was vandaag een hele moeilijke dag voor ons als organisatie, als school, als meesters en juffen, als ouders en kinderen. Een verschrikkelijke dag. Ja, wat is jou vooral bijbleun? Het verdriet van de kinderen, het verdriet van de meesters en juffen. De hopeloosheid, wat je kunt doen. En de zoektocht naar wat we moeten doen. We willen het zo goed mogelijk doen naar onze kinderen, naar onze ouders toe. Ja, en wat hij je hem vooral dienen om de band te helpen? We hebben gisteravond, nadat we de eerste opvang hebben gedaan aan de kinderen die op het korfbalveld zijn geweest en ook de ouders van die kinderen, hebben we alle ouders via de mail uitgenodigd om vanmorgen met de kinderen naar school toe te komen, in de klassen te gaan waar de meesters en de juffen de eerste opvang hebben gedaan. We zijn daarbij ondersteund door slachtofferhulp en door de jeugd GGD. Ook de gemeente was aanwezig, ook de burgemeester van de gemeente Achtkarspelen was aanwezig. En we zijn in gesprek gegaan met onze kinderen en met de ouders. Ouders konden daarna ook naar het studieplein hier in de school. En daar konden ze ook met professionele hulpverleners praten, met ons praten. En wij konden met hun in gesprek. En met name in de groep waar het meisje zat, wat verongelukt is, hebben we heel specifiek veel aandacht geschonken aan de ouders en de kinderen. Ja, en wat voor verhalen jij je dan vooral? Ja, het verdriet, de ontzetting, de ontreddering, alles wat daarmee te maken heeft. Het is een onwerkelijke gebeurtenis geweest. Kortom, gewoon een drama voor de kinderen, voor de ouders die daar ook aanwezig waren, die ook hielpen bij de begeleiding. Zoiets hoop je nooit eigenlijk mee te maken en het is nu ons wel gebeurd. Ja, en hoe gaat de klasse eigenlijk van het slachtoffer, hoe gaat die ermee om? Ja, de kinderen praten met elkaar. We huilen met elkaar. We zoeken troost bij elkaar. We zoeken ook troost bij onze Hemelse Vader. We zijn een christelijke school. Met elkaar blijven we in gesprek. Kinderen tekenen hun verhaal. Kinderen schrijven hun verhaal, maken brieven. En vooral ook in gesprek blijven. Ja, en wat kun je jou vertellen over het gezin van het slachtoffer? We zijn vandaag, de directeur van de school en de juf van de klas waar dit meisje in zat, zijn we kort bij de ouders geweest. Dat is hartverscheurend. Dat is enorm verdrietig. Daar word je stil van. Dan vallen woorden weg. Dan probeer je te troosten, maar dat is zo verschrikkelijk moeilijk. Ja, want hoe zou je het gezin helpen kunnen? Wat kun je doen? Ja, luisterend oor zijn, proberen te troosten, praten, betrokkenheid en liefde tonen. Nou leidt er nog een famke. En natuurlijk. Ja, zeg maar. Ja, en natuurlijk geven we ook op andere terreinen ondersteuning. Maar dat komt ook in de komende dagen vooral.
Nou lijkt er nog een famke zwier verwoenen in het ziekenhuis. Hoe gaat het eigenlijk met de orenslachtoffers? Weet je dat? Ja, dat weten we in redelijke staat. Volgens onze informatie ligt op dit moment nog 1 meisje in het ziekenhuis. Maar naar omstandigheden gaat het redelijk goed met haar. Dat lijkt de goede kant op te gaan. Er is nog wel zorg, maar gelukkig gaat dat redelijk goed. De andere kinderen zijn inmiddels uit de ziekenhuizen ontslagen. Nou is het nog net echt duidelijk hoe dit al je barrekoe. Wat voor vragen krijg je jou daarover? Op dit ogenblik gelukkig nog niet zo heel veel vragen. Dat laten wij ook bij de gemeente Achtkarspelen, die ook ons op een voortreffelijke manier ondersteunt als organisatie, als school, als ouders. De oorzaak dat is voor latere zorg belangrijk. Maar de zorg naar onze kinderen, naar onze ouders, dat staat op dit ogenblik bij ons voorop. Ja, maar ben je als squalle überhaupt dwande met de verantwoordelijkheidsvraag? Natuurlijk, maar straks meer dan nu. We zijn nu vooral bezig met de zorgvraag die er is bij ieder die betrokken is. Ja, want er ben ook nog ben die op die dugout stien ha. Krijg die nog speciale help? Ja, wij ondersteunen waar mogelijk de kinderen die erbij betrokken zijn, die het drama hebben gezien. Maar ook onze ouders die erbij betrokken waren, die de kinderen hebben begeleid. De leerkrachten. Er waren ongeveer 1000 kinderen op het korfbalterrein die gedeeltes of delen hebben gezien. Er vlakbij hebben gestaan. Ook in overleg met slachtofferhulp hebben we breed overleg gehad. En worden zo mogelijk alle kinderen en ouders en andere betrokken begeleid. Ja, en dan stel je me een keer in het middelpunt van het Nijs. Hoe is dat? Ik bedoel, heb je een soort lijst van media? Ja, we hebben wel last van media, maar over het algemeen zijn we vooral in de eerste situatie gelukkig behoorlijk met rust gehouden. En heeft de gemeente Achtkarspelen de media eerst voor haar rekening genomen. Nu willen wij ook wel wat naar buiten treden en ook onze verantwoordelijkheid delen. Ja, want Joen, zit er nog een extra ordebijeenkomst op het programma. Wat zul je daar nog vertellen? Met ondersteuning van slachtofferhulp en opnieuw ook weer de jeugd GGD. En ook vanavond is de gemeente aanwezig met het crisisteam. Gaan we ouders vertellen wat zij kunnen doen in de opvang van hun kinderen. Wat misschien kan gebeuren aan dingen. Hoe ze goed kunnen opletten. Maar ook vooral wie ze kunnen inschakelen wanneer ze daar behoefte aan hebben. Op welke wijze ook wij kunnen ondersteunen. Dat is vooral vanavond het meest belangrijke onderdeel. En hoeveel mensen komen daar op, denk je, schat je in? Wij verwachten van onze ouders vanavond een grote opkomst. De hele school is hier enorm doorgeraakt. En wij denken dat veel ouders zullen komen. Okay, directeur Harry Steenstra van Noventum, dank voor jouw verhaal en een soort sterkte. Ze gaan gewoon haar een gong. De tientallen onderzoekers van Wetsen zien jou het. Dit instituut doet onderzoek naar de mogelijkheden van wetter. Een soort vernemen we nog net van al dat onderzoek, maar het had wel een soort invloed op ons leven. Mijn dank aan Europa, want dat betellen er flink om mooi. Joert Dielfjouwer van ons riegen over de invloed van Europa op ons duistig leven. En dat zelfs al jaar vanwege de Europese verkiezing Joert. Ja, op dit moment hebben we 23 onderzoeksprojecten binnen Wetsers draaien. En dat wordt enerzijds gefinancierd vanuit Europa. En aan de andere kant brengt Europa de kennis bij elkaar op deze manier. Je merkt als consument natuurlijk niet direct dat jij een product gebruikt of een technologie gebruikt waar watertechnologie aan te pas komt. Iedereen krijgt gewoon normaal drinkwater en kan zijn afvalwater lozen. Maar het proces voorafgaand als het uit de kraan komt en als het je huis verlaat. En in die processen, daar leveren wij heel veel technologie en kennis in.
Dat zijn allerlei projecten die te maken hebben met het duurzamer omgaan van water. Dus dat kan zijn bijvoorbeeld heel simpel. In dit soort kastjes kunnen wij zeewater ontzouten. Dat houdt in dat we uit zeewater drinkwater kunnen halen. En tegenwoordig in Nederland hebben we overal drinkwater. Maar in landen waar zoetwater niet voorradig is, kunnen wij op deze manier op een energiezuinigere manier drinkwater uit de zee halen. En daar doen we hier onderzoek naar. Dichter bij huis, bijvoorbeeld een project dat we in Sneek aan het doen zijn, is het behandelen van afvalwater bij het huishouden zelf. Hier behandelen we zwartwater en grijswater. Zwartwater is het toiletwater, grijswater is het andere huishoudelijk afvalwater. En dat zuiveren we hier op een meer duurzamere manier dan dat we dat nu doen. En als huishouden kun je daar energie terugwinnen uit het afvalwater wat je zelf produceert. Nou, en een ander project wat ook dicht op het huishoudelijk afvalwater zit, is bijvoorbeeld urine, elektriciteit opwekken uit urine. Dat doen we in deze onderzoeksopstelling. Daar produceren we kunstmest en elektriciteit uit urine. Hier zie je hem in een kleine opstelling zie je het al staan. Je gaat naar het toilet. In deze reactor wordt kunstmest ontwikkeld. Kunstmestkorreltjes gewoon uit de urine die we opvangen. En in deze cel doen bacteriën het werk. En daar wekken we elektriciteit op, het lampje gaat branden, uit de urine die wij in huis produceren. En die bacteriën doen daar voor ons het werk. En dat zijn simpele processen eigenlijk die wij hier ontwikkelen en proberen uiteindelijk in de markt te zetten. Het is wel goed dat mensen begrijpen wat wij hier doen en dat het ook een nut heeft uiteindelijk, ook voor de mensen zelf. Friesland heeft er in die zin heel veel aan dat de ontwikkelingen en processen hier uitgevonden worden. En dat betekent ook dat de samenwerking met bedrijven die in deze regio zitten werkgelegenheid biedt aan die bedrijven. En anderzijds kunnen zij uiteindelijk dat proces of product gaan vermarkten dat hier ontwikkeld is. Als Europa er niet was, dan hadden een heel aantal projecten die wij hier binnen Wetsen onderzoeken niet bestaan. Hadden we het netwerk wat we nu hebben internationaal gezien nog niet zo groot gehad als dat het nu is. Dus Europa is voor ons een belangrijke partner die ervoor zorgt dat wij onze kennis samen met andere landen kunnen ontwikkelen. En ook financiële middelen beschikbaar kunnen krijgen om dit onderzoek wat we hier in Leeuwarden uitvoeren ook te kunnen laten plaatsvinden. Tien scootjes zullen van Joertor Meidwan ons scootjesiel Holland. Dat is een 3-daags zielevenement op de Kralingse Plassen in Rotterdam. 4 IFK's-kampioen van de laatste 10 hier die zullen daar aan de start verschijnen. En dit alles wordt vanzelfs begeleid met het commentaar van Waoors als Klaas Jonsma. Klaas, ja, is het eigenlijk een beetje een mooi zielwaar daar op in het Rotterdamse? Nou, het weer hartstikke mooi hoor. Er komt even een lieds buikoer, maar ja, daar hebben we net benauwd van. Ze heel raar waar ons zijn. Maar dat roeit gelukkig wat on is voorbij. En we krijgen het nou, denk ik, hartstikke mooi. Het zult al een prachtige wedstrijd worden kennen. We hebben dus een sterk veld. We hebben een paar zeeskippers mee. Maar er zitten wel goede scootjes dan bij. Er is een thuis bijgelegd met Florian Zwart. Nou, zo'n hele mooie ploeg. Ik had er zelf wel zin in om die eens maar mijn kasteel te zien op dit hele nauwe wetter. Want het is 1 kilometer bij 1 kilometer. Ze hebben een op- en daalbaan. Nou, en het is hier heel fladderig en nuver, dwarreljend waar en wind. Zodat het kan wel eens een beetje verrassend wezen. De skippers zeggen het is dreig zeilen, want ze heel even zeilt joet. En hoe wordt er in het Rotterdamse eind gereageerd op al die scootjes? Dat is heel verschillend. Het hotel werd ik wie, daar wist er helemaal niks van. Die wist eerst hoe je scootjes in het kroon moesten. Die dachten dat dat mijn achternaam weer. Maar daar ben ik hoor, die ben ik geweldig enthousiast. Dus zie je rekmeester met Friese vlaggen om het lichaam, om de wandeling. En ja, er is natuurlijk de fine Fleur hier in Rotterdam. Die er alle bij. De meesten uit de havens, havenbaron, grote bedrijven, die worden hier alle in het mooie VIP. Tentencomplex we die hier onthellen. En dat gaat je zo 4 wedstrijden terug. Dus ik zie me eigen een beetje uit hoe het al georganiseerd is. Hoe rijk, hoe reaal. Om hier een voorbeeld te nemen. Dat hebben wij in Friesland nog nooit betocht. Maar het Rotterdams Philharmonisch Orkest heeft een apart gecomponeerd stuk. Dat spelen ze. En dat is de Scootje hymne. Nou, dat jij het dan met verbazing dat je denkt, het is ik ben prachtig en geweldig hoe ze doen. En nou, ja, hier uit de lucht komt de Friese vlaggen met parachutisten. En de Rotterdamse vlag, en dat hebben we te maken met culturele haatstaat vanzelf. Dat zat we voor gewoon Rotterdammers is totaal vreemd. En misschien leven die er wel heel lang voorbij. En voor oren is het een echt event. Ja, en Doos is zelfs het commentaar, Jan, bij deze wedstrijd. En dat dorst in het Hollands, hè?
Een beetje knauwerig natuurlijk, maar vrij wat Friesisme erdoor. Dat maakt het ook allemaal prachtig. En het stroom moet om beneden niet bedorven worden, zeggen we dan. Maar even om toch een beetje een beeld te krijgen, Klaas. Hoe klinkt dat? Nou, dat je dan bijgelijks, dames en heren. En hier ziet u die 10 helden het water opkomen. En u moet vooral opletten op die voorste. Want dat is een oude rot in het vak. Dat is Tom Brundel, die ligt nu vooraan. Maar oh, wat doet hij nu? Hij gaat nu over het bakboord, terwijl hij eigenlijk de slag stuurboord zou moeten doorzetten. Nu komt hij hartstikke bescheten uit, terwijl die anderen ook over links daar op hem toe komen. Nou, zo ze wat. Ja, zo ze wat. Het klinkt in elk geval fantastisch, Klaas. Het is op en top Friesland promotie. Maar wat smiet het Friesland eigenlijk nog meer op? Nou, ik denk dat wij hier een heel soort relaties vrienden met elkaar doen. En dat wij hier wat komen dan. Jan van Zeumeren bijgelijks is al een vriend van Friesland. Jaak Post is een vriend van Friesland. Wij hebben een geweldig soort ambassadeur. En wat mooi is, Rotterdam weer de laatste culturele hoofdstad van Europa. In Nederland in 2010. Ljouwert is in 2018. Hier komen warme relaties uit. Dat verkroont een beetje goede zaken door met Abu Talib. Er komen er warme relaties uit tussen Frieslandse hoofdstad en uw mooiste havenstad van Nederland. Ja, en daar heeft van de Berenburg zwaar, hè? Heb ik begrepen. Nou, ik heb er een beetje aan bijdragen dat de Berenburg die is van alle kanten kwam. Die heeft me vriendelijk tas kijkt. En ik heb mijn auto vol, want ik zei dat moet je al goed lezen. Ik zei, een tankwijn voor Berenburg ben ik hierheen gereisd en ik ben alle controles ontsnapt. Want ja, ik zit vanzelf vol met promillage. Maar nu staat het hier keurig op de tafel en iedereen kan een slokje proeven. Oké, Klaas Jonsma vanuit Rotterdam, Tiegetank. En naast een heel soort succes bij het verslag, Jan, bij het Scootjesielen daar in Rotterdam. En die eerste wedstrijd, momentje in Rotterdam dus, is live te zien op uw internetkanaal omroeplive.nl. Het is een 12 jaar roeren. En het evenement Scootjesielen Holland dwort nog om te mij sneuren. Ze binnen uitsterrend ros, bedrijven met grote kunstcollecties, bedoeld als investering en ook om lokale kunst te stiepje. De Frieslandbank stiert erom bekend dat ze de grootste bedrijfscollectie van Friesland hebben. Maar met het opheffen van de bank verdween ook een soort kunststikken in de kelder. Ontnota, want van Nijwieke Waasjeoor dan ben deze stikken onderdeel van de expositie Kunstschatten van Oranjewoud. Bijzonder, want een part van die collectie wie nog neerjedder te zien. Aan tafel kunstkenner Steven Sterk. Steven, welkom. Ja, daar heeft de collectie al bezoeken. Ja. Nou, vertel maar, zitten er wat opvallende stikken bij? Ja, er zitten allemaal hele verrassende stikken bij. Ik dacht dat de collectie redelijk koer, maar er zitten stikken bij die ik nog nooit eerder zongen hier. Vertel. Er zitten een hele mooie banners bij, die ben bekend. Maar ik vond een begelijkse verrassing. Een heel mooi schilderij van Johannes Mulders. Dat is een schilderij uit 1932. En dat is, hij heeft vooral grafiek maken, maar dat is een heel mooi schilderij. Een beetje in een modernistische sfeer. Van die tijd. Tjerk Bottema had ik van dat werk maken. Heel zeldzaam, heel erg mooi. Echt een museaal schilderij. Ja, wat is duur? Ik heb geen idee. Mag ik dat beeld zetten? Ja. 10.000 euro? 10.000 euro. Ja. Nou, de tentoonstelling of de expositie is dus te zien in Landgoed Oranjewoud en Museum Belvedere. Even een voorproken. Dit is de collectie van de voormalige Frieslandbank. En die had natuurlijk verschillende kantoren, vestigingen. En door de jaren heen, decennia heen, hebben ze heel gericht verzameld. Dus een enorme collectie. Er zijn natuurlijk meer bedrijfscollecties. Maar uniek is dat dit de grootste bedrijfscollectie is uit deze provincie. Waarbij het bedrijf zich ook nadrukkelijk geconcentreerd heeft op Friese kunst. En dat laat mensen kennis maken met een collectie waar ze eerst nooit kennis mee konden maken. Dus dat is bijzonder. Maar wat ik zelf het interessantst vind, en we staan in deze ruimte, is bijvoorbeeld een ensemble werken van Iets Wiersma, die het traditionele werk in en rond de boerderij als thema heeft. En wat ook een directe opdracht was destijds van de Frieslandbank. Ja. Laat ook zien hoe vroeg de bank al bezig was met beeldende kunst. Ja, Steven, dit is dus de kunstcollectie van de Frieslandbank. Maar ja, hoe ontstaat zo'n bedrijfscollectie eigenlijk? Is dat gewoon van, ja, er maar toch wat ondermorren? Voor een pad. Maar wat Hans Steberg en Craig zei, ze hebben Frieslandbank het doet iets, nog niet 20.
opdracht doen aan Its Wiersma om het oude boerenbedrijf vers te lezen. Dus dat werkt een beetje van... Its Wiersma, een verneemd Fries schilder. Verneemde Friese schilder uit het begin van de 20e eeuw. En dat het is natuurlijk een coöperatieve bank van oorsprong. Hè? Een soort boer. Dat is de oorsprong van de Frieslandbank. En die worden dus vers lezen. Ze hebben net een heel sterk beleid om echt consequent te verzamelen terug naar hierheen. Een beetje te heer en te gas. Maar het is wel een hele mooie terugsnee van de Friese schilderkunst. Maar ja, de vraag is extra. Ja, was toch even een maatje? Verzels is een groot pad. Het maakt we door de morgen heen. Een soort filiaal. Dat zocht ik een beetje waarom in de collectie. Er is een heel soort grafiek bij. Nou ja, dat kost een stapel keepje. Font Clement is een hele grote sammeling van bij. Nou ja, dan kost elk filiaal het wel ophingen. Maar hij is een beetje smaak, de Frieslandbank. De budgetting lijkt net zozeer in het kunstzinnige vlak. Alhoewel er hele mooie schilderijen bij binnen. Echt monumentale schilderijen. Van Gerrit Benner, maar het nieuwsgierige, het bijzondere, zit hem vooral in het terugsnijden van de Friese schilderkunst. En daar hebben ze min of meer consequent in kocht. Ons een periode te bek. Ja, wat ook bijzonder is, denk ik dan, dat er hier stikken binnen deze expositie die nog niet eerder te zien zijn. Hoe kan dat eigenlijk? Nou ja, het had altijd in de kantoren hong. Op de kantoor van de directeur, op de kantoor van de bankfiliaal. Maar dat is toch verrekte spietig? Ja, dat is ook verrekte spietig. Maar ik denk dat er nog een heel soort keus nooit jongen is. Maar het is daarom wel heel erg mooi dat het nou schenk is. En er is begelijks een Mankadam van Vieteringa, dat zijn oude Friese schilders. Dat heb ik nog nooit jongen. En het schilderij van Johannes Mulders wat ik jongen heb. Prachtige schilderij, dat wil jij er zeggen wel. Maar er hing je twee hele mooie schilderijen van Jan Nauta. En Jan Nauta vind ik een van de meest onderschatte moderne schilders van Friesland. En dat is ook wel mooi. Dus er komt een hele onbekende dingetje in. Ja, deze expositie wordt 3 weken. Ja, heel kwart. Ja, en heel kwart. Maar en wat er nou met al die stikken weer? Dat is weer de kelder in. Ja, dat leidt een beetje natuurlijk aan de stichting. Het zou heel mooi wezen, want deze expositie is net alleen nog mooi toch de bijzondere collectie. Maar ook omdat het verbonden is met Belvedere, met het Oranje Woud. Dus je van Belvedere op het Oranje Woud uit. Ik heb het voor het eerst vanuit Oranje Woud het Belvedere jongen. Het is een prachtige lijn. Dus het bezitten, die tocht naar het Langwoord, en waarom, is al fantastisch. Dat is ook de meerwaarde van deze collectie. Ik hoop je, en er is sprake van dat de stichting die dat beheert terugzetten wil met sammelingen. Ik hoop je dat die verbinding tussen het Langwoord en Belvedere blijft. Want dat is een meerwaarde voor het Belvedere en een meerwaarde voor het Langwoord. Maar ben je er haast amper meer bedrouwen, hè? Mijn eigen kunstcollectie. Vies het eigenlijk spietig? Nou ja, het is voor kunsten zelfs spietig. Hè? Al die grote collecties. Maakt het daar net uit? Voor mij net, want ik ken die dingen keepje. Er komt nou, dat staat in de Volkskrant, een collectie van ProMarkt, een bedrijfscollectie, komt naar de veiling. Sarah Lee, het oude Egberts, heeft zijn schilderijen veild. Er zitten hele mooie Friese dingen bij. Die collectie van Friesland maakt bloed in één stik, dat is al heel bijzonder. De ING-collectie is ook opgehouden, het zijn collecties Konken aan het Drents Museum. En dat zijn wel verste capers van de kunsters. Het is voor de kunsters, dus voor de aanname van kunst, want er wordt op stuit net volle kunst verkocht, is het verrekte spietig. Ja. Dus dat is wel dat kist wel vernemen. Nog even te eindbesluit van Risto de meesten on die dan voor de televisie te zien van om daarheen te gaan, deze expositie. Ja, zoek absoluut wel. Ik vind het als een internationaal museumbezoeker is dit een bijzondere tentoonstelling. Ik omdat het een collectie is, maar hij is een beetje riep en grien, maar goeie onbekenden en bekenden. En in een combinatie, maar die prachtige kuiertocht naar het Langwoord. Ja, je maakt je al even heen. Dus alle jaar naar Oranjewoord? Absoluut. Oké, Steven, tiege dank. En Safir, morgen, dan is er weer een nieuwe dienst. Dan zullen we onderhouden vooruit naar de Champions League finale. Die is takom sneun. Want mijn Erwin Seinstra uit Dronriep, het ijskonijn uit Dronriep als assistent skietsdochter. Ja, had die Europese finale toch echt een Fries tintje. Waar weet ontmoen, hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Dag.